Fawaka, mi na Mareofa. En dit is Spangtori. Vandaag kijken we naar de overtreffende trap in het Sranantongen. In tegenstelling tot in het Nederlands, waarbij er een achtervoegsel wordt gebruikt, hebben wij dat juist niet. Wij gebruiken moro. En bij ons is het heel belangrijk om naar de structuur van de zin te kijken. In de spreektaal komt het ook wel voor dat bijvoeglijke naamwoorden dubbel worden gebruikt. Maar dat is meer om tijdens het spreken extra kracht te geven aan een bepaald zelfstandig naamwoord. Dus bijvoorbeeld, je hebt vandaag zwaar werk gedaan. Mido hebi roko. Dus daarmee geef je aan dat het werk heel erg zwaar is. Officieel gebruik je het woord moro. Zullen we een voorbeeld doen? Apikin disi, moro bigi, den trouwang. Dit kind is groter dan de andere. Sla deze video op, zodat je altijd hiermee kan oefenen. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tamboen.